I want to go home, Dennis. Ik wil weg, Dennis. Come on now. Come on now. Sorry mensen, ik wil gewoon. De whisky is hier ook niet te suiker, Dennis. Kom, gaan we naar de hotel. Kom, lieverd. Ja, je kan wel naar me kijken, mens. Maar mevrouw Schouten doet toch alleen maar wat ze zelf zin in heeft. Artiesten, geen zwanen meer, alles loopt in de water. Ja, sorry mensen, maar hier. Jullie hebben geen idee. We Americans, we want perfection. Hebben jullie nooit van gehoord? Perfection. Wat is er nou? Ze lachen, het is om gay, het is om het is alles. Ik snap hem niet, Dennis. Come on, dear, laten we gaan. Dennis. Oh, mijn schat. Oh, lieverd, oh, snoes. Ik hoop niet dat jij het erg vindt, maar ik open even mijn bloes. Want je weet wel, een rijpere vrouw. Wij krijgen vaak ineens zo'n flush. En ik ben ook altijd zo gestrest in een rush. Ik gooi even mijn remmen los. Ik ga mij ontbloot. Dennis, misschien ben ik ook wel een klein tikkeltje aangeschoten. Maar als ik dan naar jou kijk, zo'n prachtige man zie, dan ben ik toe aan een lekkere vakantie. Maar ik moet nog alles regelen. En ik wil alles perfect. En perfect. Dat hangt altijd als een steen om je nek. Mensen, ik reis de wereld over. Overal in hotels op de gekste tijden, honger en dorst. En dan zit je s'nachts op je kamer met een bakje chips en een fucking leverworst. Sorry. Ik kan het alweer aan. Vertel het niet door alsjeblieft, mensen. Ik liet me even gaan, maar ik neem straks even een echte whisky. En wat kleine pilletjes. En dan heb je geen last meer van Jill's love hair. Dan verdwijnt Jill stilletjes. Want ik heb jullie niet nodig. Hou toch op, schuit toch uit. Er is in de wereld zoveel talent. En iedereen wil mij. Jill's love hair is de beste coach, beste theaterracket. Thank God. Iedereen wil tegenwoordig het fucking showbiz fucking. Voor korte tijd geliefd en beroemd en daarna de prullenbak in. Zo is het. Net goed. Artiesten, narcisten, egotripperij. Kijk naar mij, hou van mij. Het is gewoon een gekte. En ik kan het creëren voor jou. Daarvoor is Jill. Frank van Wanrooy was dat, dames en heren. Fantastische muzikant. Ze zijn trouwens allemaal perfect, mijn muzikanten. Ik was nog niet perfect in de ogen van Jill, maar ik kan er niet echt mee zitten. Want weet je wat het is? Ik heb het geprobeerd op de Amerikaanse tour. We hebben het gewoon
gedaan. En niet alles lukt. Je moet het af en toe gewoon doen. Ik was ook heel blij dat mijn man mij dit heeft laten proberen. Dat ik dit cadeau heb gekregen. Want eerlijk gezegd, mijn man heeft heel veel voor mij gedaan in dit vak. Ik weet niet of jullie het verhaal kennen, maar 35 jaar geleden kwam ik hem tegen in de kroeg. En het eerste wat hij zei was, jij bent het meisje waarmee ik ga trouwen. En hij was nog niet dronken. En in die tijd heeft hij me zo gesteund bij mijn carrière. Echt waar. Ik trad op met Herman Berkien in het Meriton Theater. Het was een begrip in Utrecht, maar theater werd te klein. En mijn man had een discotheek, zei ik bouw het om tot theater. Herman was laaiend enthousiast, toen het klaar was, wilde hij niet meer. Maakt niet uit, mijn man zei doe jij het dan maar, je kunt het ook. Al die jaren is hij me blijven steunen, we waren na 3 jaar zo goed als failliet. Maar toen schreef ik per ongeluk Leni uit de Takkenstraat. En toen is de bal gaan rollen. En al die jaren mij blijven steunen, valt niet mee hè, met die artiesten waar alles om draait. Egotripperij. Ik dacht misschien is het tijd om hem toch eens te bedanken met een liedje. Ik had een passie voor muziek van kinds af aan. Een stil verlangen op dat podium te staan. Ik zong dag en nacht, speelde op gitaar mijn vingerstuk. En bad de sterren van de hemel voor het geluk. En daar was jij, net toen ik dacht om op te geven. Was jij daar, was jij die engel in mijn leven. Ik geloof in jouw talenten en dat ik jou hier zie was meant to be. Ik ga voor jou en creëer voor jou die droom waarnaar je zo lang hebt verlangd. En altijd stond je achter mij en ik heb jou nooit echt bedankt. Zoals in elk normaal gezin. Ook onze stressmomenten en de vertwijfeling. Het zoeken naar balans van moeder tot idool. Voor jou was slechts die rol van de tweede viool. Maar steeds was jij, als wij soms dachten op te geven. Was jij daar, die rots, dat anker in ons leven. Die mij zei, jij hoort bij mij. Ik geloof in jouw talenten en dat wij samen zijn was voorbestemd. Ik ga voor jou en regel voor jou. Hier thuis houd ik voor jou de boel in toon. En voel je nooit geremd, wees vrij en leef jij. Als je thuis wordt gesteund of je wordt vrijgelaten, je kunt de dingen doen die je graag doet, kun je alleen maar hartstikke dankbaar zijn. En ik word niet alleen thuis gesteund, maar ook onderweg, zalen, altijd weer bomvolle zalen met prachtig publiek. Bedankt jongens voor jullie steun. Mensen achter de coulissen, grote steun. Mijn toneelmeester bijvoorbeeld, al 30 jaar hier de rots in de branding. Harry Hobbelen. Ja, dankjewel. Mijn kleedste, snelste van Nederland denk ik wel, Mariette Nijhuis. Ja, toppertje. Van het licht en geluid, Rian van Antwerpen van het geluid. Prachtige licht, Danny den Becker. 2 volkssporters, Gijs Haren en Angelique Zuiderwijk. Dankjewel. Technische mensen hier achter de coulissen allemaal bedankt. En ik heb nog steeds niet voorgesteld. We hebben nog 1 muzikant. Onze percussionist. Dat was hij ook, een geweldige Boris Janus Ploftok. En een enige Eros Ramazzotti. Bergen van Severen. Ja, Dennis. Dennis, jouw Jill is al vertrokken. Ze heeft een taxi genomen. Oververmoeid, jetlag denk ik ook wel.
Ja, misschien ook de verkeerde whisky. Maar jij mag bij ons blijven. Gewoon, als je wilt. Ja, kan maar uitschelen. Gezellig. Gaan we zo nog even naar de bar. Jill was zwaar teleurgesteld, jongens. En ik begrijp het ook wel, want ze heeft niet één boek verkocht ook. Hè. Is toch ongelooflijk? Willen jullie dan niet rijk en beroemd en perfect worden? Ik bedoel, de groten der aarde, hè. Ze heeft echt niet de minste heeft ze gecoacht. Want hier in het voorwoord zie je het al bijvoorbeeld. Hier staat, waar was het? Jij wees maar erop. Oh ja, Michael Jackson hier. Thank you, Jill. Plastic surgery was the best advice. Wow. Whitney Houston heeft ook in het voorwoord gezegd. Yeah. Thanks for making my career. I would die for you. Wow. Robin Williams. Jill, you are so funny. Finally, I could laugh. Wow, wow, wow. Allemaal mensen toch met perfecte carrières, maar schijnbaar niet gelukkig. Daarom ben ik blij dat ik nog niet perfect ben, want dan heb ik nog iets te doen. Ik wens jullie ook heel veel succes op jullie weg naar jullie dromen en doelen. En mocht het af en toe een beetje tegenzitten, blijf lachen. Dankjewel. Ja, en ons geweldige koor, de Jill Singers. Ja. Hoe had de wereld eruit gezien? Als er geen lach zou zijn, was het een saaie boel misschien, een en al chagrijn. Maar elk mens kreeg de gave mee, van de Pool tot Purmerend, om zelfs door je ellende heen nog te lachen op een goed moment. Want lachen is een uiting van geluk, plezier of meligheid, en daarbij werkt het aan. Stekelijk het ontlaat en het bevrijdt. Wow, oh, lach, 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 zolang het kan, zolang het mag. Wow, oh, lach, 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 je hoeft je niet te schamen. Het leven is toch veel te kort om te treuren. Ik weet, het is een cliché. Oké, maar lach, lach. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Bedankt, bedankt, bedankt. Bedankt ook. Ik klap er ook voor. Dankjewel, dankjewel. Bedankt, bedankt, dankjewel.